eens op mijn kanaal. Jip gaat Stijn Hotel verkloten. Nee, hij gaat hier een beetje turpen, denk ik. Ik ga rondlopen in de wereld. Het regent. Nee, ja, dat weet ik. Ik had het uitgevonden. En ik ben super noob in Terraria op de PC of laptop. Hoe je het moet noemen. Hallo meneer. Ben jij de miner? Ja, met Ficot. Hallo. Ik ga even kijken wat je verkoopt. Niks kopen. Nee, dat doe ik ook niet. Oh, hij verkoopt dynamiet. Als dit hotel straks kapot is, dan geef ik voor jou de schuld, ja? Mij? Oké. Gegeven voor die, hoe heet die? Even kijken. Nee, dingen opblazen. Nee, ik koop ook niks. Als het hotel kapot is, dan geef ik Ficot de schuld. En hij verkoopt dynamiet. Aan hier. Hallo Jeffrey. Oh, oké. Wee. Kom op, we gaan naar het dak van de Stijn met woe, swag. Oh Stijn, ik ga waar is het Sky Island? Als je bij mijn video's hebt opgelet, zou je het weten. Ja, ik weet waar die is, maar ik weet niet hoe ik er kom. Moet er Oh, je weet wel dat ik voor mijn hotel. Ja, daar staan plateautjes. Goddammit, ik kan het niet. Hij is niet zo gaan. Werkt dit? Yes, het werkt. Wee, wee, ik ben in de lucht. Is er een kist? Oh my god. Ja, die hebben we speciaal overgelaten omdat ik daar niks meer doet. Ik ga. Heeft het dicht? Dan gaan we hier. Dus kun je zitten? Slecht. Ik zie dat er enemies zijn. Ja. Beetje dicht. Oei. Oh yeah, je kan met de ska. Ik loop op de. Ik ben helemaal in de wolken van jou, Je kan Stijn. zelfs naar de ruimte. Daar is. Wow. En daar is de gravity ook echt laag. Vraag me Daar niet. val je ook echt langzaam. Kijk maar. Oh. Ik vind dat wel grappig. Ik heb geen energy. Oké, maar whatever, wat ik nog even doen, zo meteen gaan we sowieso met z'n tweeën. Ja, dan heb ik tenminste nog iets met z'n tweeën. I'm Maar Dr. kun je nu dus even vermaken? I'm Dr. Troy. Oké, we gaan over dit plateau lopen, mensen. Ik heb geen idee wat er aan het einde is, dus rennen. Wee, I'm flying. I believe I can fly. Ik laat het regenen. Future. Wat is Mercier de Traveling Merchant? Oh, gaan we even nou. We weten of het nog bijzonder is. Prima. Ik zal mijn skills even laten zien. Duiken voor de mensen. Oh fuck! Oké. Dat is een skill. Nee. Dat is dus totally basic. Ja. Eens kijken waar die is. Maar dat is toch soms in de Golden Army Spear. Zo is het nog eens. Nee. Jij hebt wel mooi mijn video's gekeken, hè? Daarom weet je dat. Je hebt dus trouwens al 5 Golden Armies of zo. Sha, oké. Goed. Je kan dan zo even gaan vissen, even kijken hoor. Vissen voor jou mogelijk is. Het geen hele domme vis is. Gewoon zo'n vis waarvoor je naar hel moet. Mag ik naar de... Wil je me de weg wijzen? West. Moet je nog gewoon hier naar The beneden? fish of Shiduru can sometimes be don't fly the shores. Zij kijkt. Welk knopje is pauw? Ik heb Pauw's knopje gevonden. Oké, spaar. Ik heb skills. Ik ben op weg naar de hel. Kijk. We Kijk, vallen naar de onderwereld. nou, Woe! de wegen naar We beneden. gaan verder. Oh, gewoon naar beneden. Op de kaart kijken waar je naar beneden, recht naar beneden. Wee. Dus je moet zeker weten bij welke de kaart. Ja, I know. Oh, dit muziek is swag.
Een muziekje. The fuck? Oké, ik ben dood. Hier zou je, what the fuck doen. Ja. We zijn nog tijdens een gamefeestje. Dat heb ik nog niet gezegd. Nee, inderdaad. We zijn nog tijdens een gamefeestje. Alweer, nog steeds. We zijn nog steeds op zijn gamefeestje. Volgens mij zijn we nu niet meer op zijn gamefeestje. Oh, lijkt me wel. What the heck? Ik val van 3 blokjes hoog en ik ga dood. Ik ben doodgevallen. Ik ga niet meer naar ik ga niet naar de onderwereld, vind ik niet leuk. Woo! I believe I can fly! Er staat iets in de chat, geen idee wat, maar YOLO. I can fly again! Woo! The show go! Hey, die slime heeft gepakt. Oh, dat was hem! Oplader werkt niet meer! Ja, hij doet het weer. Are you kidding me? Een bevroren slime? Zo, dat is niet moeilijk. I can fly again! Als ik nu maar niet doodval. I believe I can fly. Ik geloof het wel. Dit water is koud. I Deze episode faalt. Oh, wat gebeurt er? Welke app Ik is zit in niet? een ijsgrot. Oh, ik zit in een ijsgrot. Man, Is even leuk. Oké. Eva gestuurd in de file flash by die mod eye. Die gaan we even editen. Oké, kom. En We noemen gaan nu op. Yes, easy. Wee! Je bent Yes. Niet waar! Ik ben vast! Ik zit in een megahand, kijk maar op de map. Dat is een beetje even verder. Hey! Snurk! Hoe zou het nu met haar gaan? Ben jij dood? Ik heb je zo gemist! Dat was de episode! Dat was de episode voor vandaag. Ik hoop niet dat jullie hebben genoten van deze nieuwe episode van iemand van mij. Doei! Ik ben Bas!